Een hele goede middag en welkom bij deze gloednieuwe vlog. Het is de hoeveelste, het is de dinsdag, de derde van de vierde, 2018. Ook nog dat nog steeds, ja. En het is 12:20. Mijn hondje is buiten. Het is eindelijk weer droog, het heeft geregend. De hele tijd. Dus ja, ik heb mijn vlag weer drogen. Die wappert daar lekker best in de wind. Die was, die gaat de keer tot de met. Zo hard waait het. En ik denk dat mijn hondje binnen wil. Komt u maar. Ook de rode duivel. De rode dakhaas is van de partij. Nou, dan heeft het vrouwtje ook nog wat lekkers voor jullie. Hoe doen we dat? Ja. Dan hebben we een plakje worst voor meneer daar. En een plakje worst voor wat ben je? Daar. Jij hebt gehad. Enkel onze kleine vakwitte heb ik nog niet gehad. Maar waar die uithangt weet ik niet. Nou, en ik heb zelf mijn broodje en ik heb mijn koffie staan. En wie heeft er de telefoon? Karin. Die is ook aan de telefoon, maar die houdt nou haar wijselijk te stil. Waarom weet ik niet, maar doet er niet toe. Mijn lieve vrienden, ik wens jullie allemaal een hele fijne dag. En ik hoop dat jullie veel plezier zullen beleven aan deze gloednieuwe vlog. Ik zou zeggen, tot later. Ja, lieve vrienden, mijn hondje is onder de douche geweest. Ja, samen met Chrissy, die is nu aan het douchen. Kom eens, lieve, kom eens. Kom eens op de handdoeken. Kom maar. Hij is helemaal ruig en helemaal nat. Hé? En nu weet ze geen houding te geven. Heb ik zo'n hekel aan, hè? Ja. Maar in ieder geval, ik ben blij dat hij weer gewassen is. Weer schoon is. En Chris is nou aan het douchen. Dus ja. Ik had weer een hele drukke dag met alles en nog wat. Ja, en niet aan het vloggen toegekomen. Ik heb lekker eten opstaan. Wij gaan aan de stampot boerenkool. Ja. Het zit er al in. Het kookt al. Met spekjes. De rookworst ligt klaar. Die gaat straks in de zuurpan. Dus ja. Maar ik had net geproefd. Spekjes nog niet gaar. Nee. Het moet wel gaar zijn. Hé, meisje? Ja, hè? Ja. Ook zo lief. Ja. En ik heb de kleine prinses heb ik ook tegen het pootje aangereden met mijn stoel. Ik wist niet dat die achter me zat. Ik hoor de trap kraken en daar komt boven Chrissy aan. Even spieken. Schoentjes in de handen. Komt schone Chrissy aan. Hey. Ja. Ja, zegt ze. Ik heb die handdoek. Ja. Die ik ook heb gebruikt voor de vloer. Die ja. Heb ik over de wastafel heen gehangen. Ja, is goed. En meneer, die heb ik afgerost, die ligt nou onder mijn bureau. Was lekker, hè? Oh, ben ik jouw koekje vergeten? Zeg dan de Chrissy nou, koekje vergeten? Oeh! Krijg jij nog koekie? Oh! Krijg jij nog een koekie? Oh, bliksem. Ja, dan loop je scheef, hè? Omdat je ook los je oortje hebt en dat je het water in. Vinden we niet leuk, hè? Nee. Nee, hè? Beter water dan die vieze troep, hè? Ja. Beter water dan die vieze troep. Hé, ga je daar liggen? Oh, nou, dat mag ook, hoor. Gaat hij daar liggen? Mal hondje. Nou, dan krijg je zometeen koekie. Van Chrissy. Komt tante Chrissy aan? Ga je schat. Kom maar. Kijk eens. Kijk eens wat ik heb voor jou. Kijk eens wat ik heb. Ja. Oh.
cookie. En ik hoor miauw, de wilde erin in, zoals normaal. Nou, dag meneer. Nou ja, lieve vrienden, dus ik hang weer op met mijn honras op van de telefoon. Maar in ieder geval, ik sluit de beestenboel maar weer af. En de mensenboel. En ik zou zeggen, tot straks maar weer. Okidoki. Dan blijft hij wel zitten. Ja, dan wel. Nou ja, het eten heeft ons gesmaakt. Dat is al aan de kant en opgeruimd, et cetera. En nou staat Chrissy dus op het punt om mij weer alleen te laten. Maar het maakt niet uit. Ik doe het net zoals de schooiers, hè. Ik heb het eten op en ik ga naar huis. Ja, nou je moet kunnen. Zo makkelijk is dat. Ja. En morgen ben je er weer, dus ga je de vrouw hondjes zijn oortjes doen. Ja, gaan we zijn oren wassen. Ja. Nou, hier zit er ook nog één. Hé, meisje. Hi, meisje. Miauw, wordt het niet met jou gedaan, meisje? Wordt het niet met jou gedaan, het vrije? Oh, wat erg. Komt er nog een? Nee, dat deed jij. Deed je zelf met je benen. Oké, ik ben alweer gek. Zie je spookjes? Doeg, lieve schat. Tot morgen. Ga maar snel naar huis, voordat je nat wordt. Ja, er is niks aan. Het is hier nat, nat, nat. We hebben een dikke bui gehad. En als je de bewolking ziet, mijn vlag die hangt nu strak. Die is drijfnat geweest. Ja, en die handdoeken die zijn van het hondje, daar heb ik hem mee afgerost. Dus ja, die moeten uitwapperen. En dan zet ze de fiets neer en doet ze netjes de poort dicht. En ik hoor een helikopter brommen in de lucht. Nee. Doei doei! Ja, en dat was tante Chrissy, hè? Ja! Hoe is dat een grisje, man? Dan ben jij weer lekker schoon, hè? Ja! Oh, goedje toch, hè? Lekker schoon, hè, man? Nou! Ja, lieve vrienden, en dan is het straks weer GTS-tijd. En dan gaan we lekker naar kijken. Dat ik zeg, tot straks maar weer! Ja, lieve vrienden, en met het blik op mijn rode rakker, hè, zeg ik weer... We gaan er weer van tussen voor vandaag. Ja, nou, kerel. Zo, ja toch. Wat ga je allemaal doen? Wat ga je allemaal doen? Oh, ga je al naar boven toe? En met zo laat is het nou weer niet dat we al naar bed moeten. Maar vrouwtje wil gewoon gesluiten met deze vlog van vandaag. Ja, ik heb vrouwtje nog een vlog in elkaar gezet. Hé, hier, wat ben jij, kerel? Ja, toch? Ja, nou? Ja. Dat jij, lieve vriend, ik zeg gewoon, we zien elkaar morgen wel weer. Waar ben je nou? Oh, daar hebben we nog een poesjebeestje. Ja! En waar die allemaal kleiner is, weet ik niet. Maar in ieder geval, ja, ik zeg gewoon wel terug slaap lekker, mooie dromen en gezond weer op en God zegen.
En tot aan de andere kant van de nacht. Ja, ja. Dit is de beestenboel. Ja, de beestenboel. Hé, ja nou kerel. Ja. Nou, lieve vrienden, tot de volgende vlog. Doei, doei, doei.